Na een 4-2 overwinning en een 2 nederlaag begon de Flyers dus sneun over haar derde wedstrijd in deze hele finale van de play-offs. Een wichtige wedstrijd, want thuis moet je beziekje het voordeel te houden en uit dan eens een keer een overwinning mee snippen. Maar het is Den Haag wat heel scherp begeert aan een wedstrijd, maar het is de Flyers keeper Tim Kelleher die echt heel scherp is. Hij pareert de inzet van Matt Korthuis. Maar even later keert John Gordon helemaal de mist in bij diezelfde Matt Korthuis. En die kan dan alleen nog op Kelleher houden. En die zet Den Haag verrassend op een 0-1 voorsprong. Coach Alex Angelic, hij weet dat zijn ploeg een soort in de mars had. Maar ja, het moet er vanzelfs wel even uitkomen. En dus moet ze erachterom. En dat doen ze. Want net al te lang daarna de injen van de stick van Matt McCarthy. En dan is de score weer in liekwicht. En vlak voor de eind van de eerste periode deze actie van Hans Kroon. En de inzet uiteindelijk van Mike McCarthy, de broer van. En zo kennen de Flyers het skofteam met een 2-1 voorsprong. Hele nuttige treffer vlak voor die tweede periode. Maar in die tweede periode is het weer Den Haag wat eerst het initiatief neemt. En dat wordt beleend. Want het is de treffer van Paul Vincent. Hij brengt de Hagenezen helemaal waarom in de wedstrijd. En van dichtbij is Kelleher kansloos. Ja, bij Den Haag ben ze nog even fleurig, maar dat wordt al wat minder. John Hesimovic 2 minuten naar de strafbankmat. De powerplay voor de Flyers. En kan ze daarmee omgaan? Ja, zeker, want daar staat Erik Landman. En die tekent de voorsprong weer aan. 3-2, heel attent. De puck komt los van keeper Heinonen. En Landman is de man die de voorsprong weer op het boord zet. Maar de wedstrijd kent nog steeds alle kanten uit, want Den Haag is en blijft een taaie ploeg. Maar hier een geweldige paas van John Gordon en daar is Ivanov die het fantastisch aanmaakt. Een plaatsje van een doelpunt. John Gordon maakt het zijn fout volslijn goed van die beginfase. Begint dan Ivanov. En dan is het 4-2 in de tweede periode en sjocht het er goed uit voor de Flyers. Maar nog altijd binnen ze er net gereest op, want Den Haag, ja, die kan heel vlot weer omkomen. Dus is het zaak om zelf wat te doen. En dat doet dan Ivanov op een nij. Hij brengt de puck in en passeert Heinonen die er net helemaal goed uit sjocht. 4-2 in het begin van die tweede periode. En dan begint Den Haag hem te knippen en te jochten, want het is de Flyers wat echt op stoom komt. En hier de treffer van Mike Nason. 6-2. Een beetje gelukkig. Hij speelt de puck voor de goal en dan via de stick van een eigen speler het doelpunt en de 6-2 voorsprong. En dan gaan de Flyers terug. Het is Ivanov met de assist en weer Mike Nason met een prachtig doelpunt. Hij passeert de reservekeeper van der Holst intussen en tilt het naar 102. De wedstrijd is spelen. Den Haag krijgt een dreun. Die moet oppassen dat het net nog slimmer wordt. Het wordt al slimmer, want 8-2 van Mike McCarthy bestuurt een hele grote oerwinning. Creërs uitspelen. En attent meischaatsen van Mike McCarthy. Dan is de wedstrijd haast dien. Nog 1 minuut 45 op de klok. Had de vlam in de pannen slaat. De betrokkenen Hesimovic en Ivanov die rekken in gevecht. En het is allegear slaanderij op het ijs. Zelfs het publiek begint er met hem te bemoeien. Den Haag supporters die het in het Jereveen-vak komen wollen. Het is even heet gebakerd. Het is Ivanov die het er aanstuurd wordt. Hij krijgt 2 wedstrijden schorsing. Een blessure in het publiek en Hesimovic hij 2 wedstrijden schorst. Maar de Flyers winnen wel met 8-2. I mean, well, obviously that's the goal is to get to the final. You know, but we're not there. We're halfway there. We got 2 wins under our belt, but we need 2 more to get there.